zich komt melden. Hoop, hoop, hoop. Ja, in de jaren 60 hier je als dwarpsjongen nog tiet om mijn handen. Daarover dadelijks meer. Nou eerst, wat zit er nog meer in de kaarroute? Het Fries Museum stuurt een kunstkabinet naar Maastricht van restauratie, want het kastje wacht het een belangrijke rol in het nieuwe museum op het Zeiland. 4 actrices uit de Driewaarden brengen haar een eigen versie van de vaginamonologen. En wat vinden ze van de tentoonstelling Nea Vulva Mooi Kut? En het werk van filmer Peter Hoving. Ben in Drachten, maar het grootste part van zijn leven wenjend in de States. Een leven met de camera. Vanmorgen is er weer een hoesta afstutsen. Dat is in Newton, Massachusetts in Amerika. Peter Hoving die emigreert als jonkje van 14 van Drachten naar Amerika. En daar had hij zijn leven lang cameraman west. En zo nou en dan kwam hij weer om in Friesland en altijd nam hij de camera mee. Die opnamen die monteerde hij toestand aan een film en die werden op de Amerikaanse televisie te zien. Oh, it's going to be wonderful. Oh, I'm going to film him digging a grave. Oh, yes. Peter Hoving maakte in 1969 een poëtische film over het dorpje Marm. The Village Kamer te gieten en wie onder oren op de Amerikaanse televisie te zien. Doe. Nou wil er een vervolg erop maken. Hoe en wat weet hij nog niet correct, maar zijn aanpak levert wel nieuwsgierig materiaal op. Ik ben nou wel aan het filmen en het is het idee om net auto's te laten zien. Dus ik weet wel waarom net vroeger. Dus, en dan ging ik naar het Tjerkhof daar. En daar had ze dus een hek en het zegt gedenk te sterven. Dus ik weerde in plaats van, dat is de koster. Nee, wat weet ik, dat niks van mij. Wie, dat wordt emotioneel. Ja, maar dat was zo goed de vorige keer. Toen had ze zulke mooie dingen verteld. En dan zei de koster, ja, ik ben maar 20 jaar en best voort. Dus dat is er maar een stien. Dus dat wordt misschien de film. Ik heb maar 4 minuten. 5 minuten film kun je alles doen. Ik ga er al in uithalen. Die ging niet al maand in de groen zetten. Die moest er weer uit. De notaris die het testament net goed laten. Hij moest in grijpen bij zijn broertjes en hij laat bij zijn huid. Ja. Toen zeiden ze van, zou je dat zetten om die mannen weer uit te halen? Ik zei, ja wel. Maar we gaan wel wat werk gewoon. Ik ben naar de eergraven in Haaien en Venkum. Toen heb ik in de krant. Hey, daar heb ik erafenis van een week, maar ze gaan mij net bellen. Hoe kan dit nou? Ik denk, nou, dat is echt raar. Ik dat hen bellen, ik van waar maar het grijp maken. Nou, als ik jou net bellen, ik zei, nee, ze gaan mij net bellen. Aukje wie je krijgt ook al. Ja, oh, Aukje. Ja, dat is ziekenhuis lang, hè. Jongen, Aukje Vellinga? Ja man, dat wie ik wil draaien ziekenhuis. Dat wie een grote consternatie. Hij wordt er net op. Hij wordt net op en wij hadden toch gepraat. Zit er dus als toe met de hand filmst. Zo. Want hij wordt dus net meer op de camera als de eerste. Laatst had ik die familie van je begroeven, die vrouw Slager. Ja, dat is. Toen vond ik nog een munt uit 1710. In hetzelfde graf. Die had de familie, jong. Ah, ja. En toen na de begrafenis, ik denk, god, wat laat er in het graf? Daar lag een €2 munt. Zo, dat hier de familie erin dingen. Oh. Van later werd. Ja, best. Zo, dit is 1500, dit is van Ja. Karel de Groot uit Maastricht. Och, dit meesken is dat een ook. mooie munt. Ja, ze zijn echt Ja, veel best. burg. Maar het is mooi, dat is bij Tjerken gevonden, Ja, dat mag natuurlijk. direct beloven. Dan maak ik nog een orgelspeler haast, joh. Maar ja, we hadden de kosterfoon. Wel. Ik had je wel eens nachts schrikken, toch niet bij een vassen, ja. Denk erop. Blind. Ja, oké. Dat is ook erbij. Toen ging ze je vastgejaagd. En ik naar huis om wie het lekt. Ga ik daar achter die stien zitten. Nou, ik denk dat ze hier nooit wegkomen. Nee, dat kan niet. Net een vastgejaagd op een Tjerkhof. Ja, de filter die had dus een beetje een probleem, dus dat is het einde van deze filter. Want het is dus een filtertje, als het trouw heen kist, dan kist de wolken, die kist dus, ja, dat draait dus, dan kist de wolk, komen de wolken er weer uit. Ja, maar dat is... Dit is een jonge boel. Ja, het is even zien of het nou werkt. Hey, dingen gebeuren, wat kun je ervan zeggen, you know? Dus je trouwde met een Friesin uit Marm. Beginnen we dus ben en dus ieder 2 jaar gingen we om op visite. Dus, en ik kan net stilzitten. Ik kan er net zo zitten. Dus ik nam een filmcamera mee, een Bolex.
Dat had ik dus voor 3 weken gedaan. Dus. Iedere dag op stap in het dorp om dus te filmen. En dan had ik hem gestuurd naar het Edinburgh Film Festival. En dat was dus ook een grote eer om die film daar te hebben. Maar ik op televisie ben je, of nee? Ja, oh ja, oh ja. Lokaal en ook internationaal, of over het hele netwerk. Hoeveel lege plakken binnen je nog? 220. Dus er is plak voor 220 hier. Ja, ik ga nog een plakje voor jou. Waar wil je leden? Bij de band? waar is de band? Ik vind dichter bij Tjerken. Kan ik daar ook lezen? Nee. Daar luidt al in. Ja. Ik ga daar al die dingen boos. Ik kan je voordeel even op meer. Dan ga ik zo. Hey! You know. Het plan wordt gemaakt door het doen. Zo, ik zeg dus, dat is mooi. Daar is de kaster. Even met praten. Oh, die had het door de benen en het meisje in de graven. Dus na 20 jaar gaat het voort. Oh, dat vind ik. Nou, dat gebruik ik misschien wel. Misschien ondertiteling in het Engels. En ja, dat doe je letter. Dus het wordt dus die films die je dus maakt, voor mij, is het dus, door het maken krijg je dus een idee wat je gaat doen. Vliene hier maken Hoving een film over zijn paken en beppen, met foto's en loodsopnames die hij in de jaren 60 maken. Ik heb dus heel lange gesprekken gehad met paken in het Fries, hoe ze leven, en beppen ook natuurlijk. En dat had ik, dat was het jaren, dus dat weer in 64. Dat is nou meer dan 50 jaar geleden. Hier dus die tapes, die bandjes. En uiteindelijk, vorig jaar zei ik moet wel iets doen met deze stem, met die echte stemmen dus. Daar mag ik wel iets mee doen. Wat zei dan, daar weet je niks van, hè? Alles gaat me nou wel, ik denk nou was voorbij. Hoe het hele leven? Jawel. Van de laatste keer dat ik een stuk papier achterna vleeg, dat hoorde wind, dat ik op kop door de week in rond. Toen ben ik in Bad Woorden. En ik vond het zo mooi om die Friese taal te leren. Ja, mijn pakken die praten dus. Ja, wat moest er doen, wat doe ik? Ja, het weer laaien dus. Dat ik had de klompen maar een kans had. Ik kan niet meer, ik kan geen klompen meer aan. Ik wil net zeggen dat ik iedere dag naar die films ga. Maar iedere 3 of 4 maanden dan zit ik dus in mijn stoel tussen en ik hang op het scherm. En ik zag naar die film en ik zeg, hey, het is toch mooi. Een paar van die oude gummilezers. Dan kroop ik er wat in een blom toen om. En dan zit hij in met dwars van de voeten. En dan de oren die leiden al eens. Ik ben aan het filmmaken. En dit is maar voor een paar mensen, maar ik vind het, om het te doen, vind ik zo fantastisch. Wat is de oudste graaf hier nou? Hij is vanmorgen weer afstutsen in Hoesta, maar zal contact opnemen wat de film al is. Waar leidt die dus? Om mijn hoeken. Van mijn hoek. Oh, daar ben je. De opening van het Nije Friesk Museum staat gepland in september. En de tarriedings daarvoor zijn natuurlijk al in volle gang. En één onderdeel daarvan is het restauratieproject. Het museum stuurt in 3 sessies werk naar Maastricht om daar gerestaureerd te worden. En zag ik een mooi kastje met een bijzonder verhaal. Een kunstkabinet. En er is er maar één van, dus hij wordt koninklijk behandelen. Maastricht heeft een heel groot restauratieatelier. En samen met de Wassenberg Clarijs Fontijn Stichting en een eigen bijdrage is het gelukt om een grote groep van 19 schilderijen en deze kast in 1 keer te laten restaureren. En dat kan alleen in zo'n groot atelier als Maastricht. Een kunstkabinet is een hele bijzondere kast die heel kunstig gemaakt is. Dus de buitenkant van de kast is heel belangrijk. Maar ook wat erin zat was eigenlijk altijd kunst. Dus het heeft een dubbele betekenis. Hij ging pas open als er belangrijke gasten waren, zoals nu. En dan liet de eigenaar van de kast zien hoe mooi de kast aan de binnenkant was. Het had ook een geheim waas van geheimzinnigheid eromheen. Want alleen mensen die je natuurlijk toegang gaf tot deze kast,
die konden dan meekijken. Dus dan deed je een laadje open en dan haalde je er wat uit en dat liet je dan bijvoorbeeld zien. En dan zei een ander, ja, maar zo heen heb ik er ook. Ik heb er nog veel mooie struisvogelei thuis. We denken dat zo'n kast heel goed gestaan kan hebben in de staten van Hobbebaard van Sminia. Dat is de Klinze, tegenwoordig de Klinze. Hij had ook een prachtig huis hier aan de Werze in Leeuwarden. En dat was een man die door zijn huwelijken en ook door andere erfenissen enorm rijk was. Het was gewoon de op één na rijkste Fries aan het einde van de 17e eeuw. En we weten dat die man heel erg veel geld uitgaf aan kostbare dingen voor zijn huis. Daar hebben we ook andere voorbeelden van in het museum. En we gaan ervan uit dat dit een van zijn bezittingen was. Op dit moment zijn we bezig met 2 grote plafondstukken uit het Koninklijk Paleis op de Dam en de collectie schilderijen en meubels uit het Fries Museum in Leeuwarden. Dit is het atelier. Hier gebeurt het. En hier gebeurt het. U ziet aan de rechterkant 2 prachtige panelen uit het Fries Museum en mijn collega Barbara Stabiek. En zij is bezig met de vernisafname van 1 schilderij. En hier zien we een prachtig 17e eeuw kastje en onze freelance restaurator Frits van Liemt. En hij voert hier de komende maanden de restauratie van dit meubelstuk uit. Komende maanden? Ja, daar gaan we een aantal maanden overheen, Frits. Omdat het restauratieproces vrij uitvoerig is, veelomvattend. En ja, dat moet langzaam opgebouwd worden. Dit schilderij hier ja, is nu in progress. En aan de linkerkant ziet u een andere schilderij waar de vernis nog helemaal daarop zit. Dus u kunt een beetje het verschil zien hoe zij dus uiteindelijk ook in het begin, toen ze hier binnenkwam, ook eruit zag. Wat wij doen is in principe al deze niet-originele lagen afhalen. En we gaan het dan straks opnieuw vernissen, vullen en ook retoucheren. Ik ga wat fineer vastzetten. Dat doe ik met een injectienaald. Ik pak nu wat warme beenderlijm. En dat breng ik onder het fineer aan, zodat ik deze weer kan hechten aan het eikenhout. Deze schilderijen zijn geschilderd door Wiebrand de Geest, die wel een belangrijke Nederlandse schilder uit de 17e eeuw was. Ze zijn belangrijk omdat ze van toch hoge kwaliteit zijn. Ze tonen wel die manier van schilderen in die tijd in Nederland. Dus u begrijpt wel waarom het Fries Museum deze schilderijen gestuurd heeft? Oh ja, zeker. Voorzichtigheidshalve begin je eerst met wat saliva of spuug. Daar zitten toch in je spuug zitten bepaalde enzymen die heel goed schoonmaken. En dat is ook iets wat ik hier heb opgedaan hoor. Dat gebeurt veel bij schilderijen. Dus je begint eigenlijk met wat spuug. En dan ga je het schoonmaken. Ik ga op zijn methode proberen de kussen die bovenop de kast staat, om deze weer recht te krijgen. Als deze dicht staat, dan is het een vreselijk gezicht. Wat ik wil gaan proberen is eigenlijk dit hout weer terugbuigen naar de originele staat. Zonder dat ik het hout kapot maak of vervang. Dat mag niet, Nee, het is zeer belangrijk dat alle originele stukken origineel blijven. Reversibiliteit. Dat is nummer 1? Dat is nummer 1. Waarom is dat zo belangrijk dan? Omdat
als je dat in het oog houdt, je er zeker van kunt zijn dat het meubel niet verandert. Dat mag niet? Nee, uiteraard niet. Nee, je wil niet iets aanpassen of een nieuw stukje hout aanbrengen zonder dat je daar duidelijk over bent naar de toekomst. Ja, goedkoop is het niet. Dus het Fries Museum had wel subsidie moeten aanvragen om dit te kunnen betalen. Dus hebben ze nu wel voor hun belangrijkste objecten eruit gehaald en gezegd, nou dat gaan we nu doen. En misschien kunnen ze straks of in de toekomst nog andere subsidie krijgen om ook verder te gaan met de collectie. Hoe weet u nou of u het goed gedaan heeft? Als ik zelf tevreden ben. En wanneer bent u tevreden? Eigenlijk ben ik tevreden wanneer ik het gevoel heb dat ik er alles aan gedaan heb. Maar, en daardoor het beste mogelijke resultaat getoond wordt. Is er veel waardering voor? In het algemeen? In het algemeen, dat hoop ik dan maar dat blijft gissen. Ik denk een museum sowieso. Ja, en ik ben niet iemand die de waardering zoekt in een groot publiek. Ik weet dat ik iets goeds heb afgeleverd. En daar ben ik tevreden. 16 jaar geleden is het alweer dat Yves Ensler de vagina-monoloog geschreven. Het is een praattoneelstuk dat hem sterk maakt tegen seksueel misbruik en voor meer grutskes van vrouwen zelf. In 2001 werd het een daverend succes in de Nederlandse theaters. En 4 jaar later kwam er een Frieske versie. Sater spelen het stuk en er weer alle Frieske pommeranten op de première. Nou is er een groepje vrouwen uit Tietjerk, sterke vrouwen, die maakt een eigen versie van het stuk. En het tafel wil nou dat hier in de Blokhuis Poorten een tentoonstelling is over hetzelfde thema. Ontdouw het allemaal de eer om zijn jachter oers kinderen te litten. Slag je de vrouwen erin om hem te overtuigen van haar misje. Ik ben benieuwd. Gosje, mijn. Heeft u die fiets trouwens wel op slot? Wat? Heeft u die fiets wel op slot? Even zien. Ja, dat is klaar. Meestal nog een taart. Ja. Ik viel er niks meer van, jongen. Het is helemaal doof daar. Mijn draaienhoek daar is helemaal doof. Die vagina bedoel ik. Het stuk dat speelt zich al in een café. Hè, dus dit is dan de Mande in Tietjerk. Er komen 12 fietsers, die komen dan binnen. En die hebben een heel lang fiets en die hebben skinnen nog. En, en die wil ik wel een pilsje drinken. Nou ja, en dan begint het eigenlijk. Want ja, wij gaan les en daar praten we over. En samen komen er al je verhalen langs. Dat bedoelt gewoon de squad. Die suikerpotje. Die sneed. Die koffiebeentje. Jongen, zit het nog maar gewoon. Het gaat om een vagina. Ter vakantie mist er in en binnen ze joert met mij haar vrouwen in Stefan 4. Theatergroep Sterke Vrouwen uit Rietjerk en Tietjerk. Ze bestaan vrouwen hier en beziek je alle jaren mij een stuk te komen. Etwie, grot, zwartgot, zoekenpotje, sneedpraatjes is haar een nijste stuk. Wat is het verschil tussen je versie en jerdere versies? Het theatrale toch enigszins wel een beetje, hè? Dat we er een beetje, dat we er een beetje theater in smieten. Maar waarom nou weer de vagina-monoloog? Ik denk dat het net vaak genoeg hakken is door die vagina en door vagina's. Om te hoe heb je, hè? Die krijgt of ik wat oors tussen mij schonken als een vagina. Ja, ik maak er mooie ziedende kersentjes van. Silken boesdoekjes. Of mooie sjaaltjes met tiegermotiefjes op oren mooie kleuren. Ja. En had er zo'n man in me kwam. Nou, hou maar, ja, nog maar een cola. Wij door het de roer te haven. Ja. Maar is dat nodig? Ja. Waarom? Het is dan een taboe, hè? Dat verbaast hij. Hoeveel vagina's heeft vrouwen nou eigenlijk jongen? Ja, dat klinkt stom. Dan zus me wel onder de douche. Maar dan heeft ze alleen nog maar die eigen vagina misschien eens een keer besjoen. Misschien is een van die naasten of zo. Ja, je maakt er wel speciaal voor rode knibbelt. En je maakt er ook nou spelen erbij. Nee, maar wat is het toch mooi, maar daar is het gewoon eens, want het is al je geheimen binnen daar, hè? Ik bedoel, een voetbalteam zit maar elkaar onder de douche. Ja, maar dat zit wel Bobby dat aan mij bereiken, dat wil we er net mij bereiken, dat iedereen mij spiegelen naar de wc gaat. Let maar alsjeblieft wel even een beetje nuchter blijven, want we draven nou een beetje terug.
Maar wij willen gewoon echt leuk toneel spelen op mijn vrouwen. En dit is een vrouwenonderwerp. En wij vinden dat leuk om te brengen. Het is leuk om te zien van hoe reageert de mensen. Maar vooral voor uzelf is het heel leuk om te spelen. We zitten heel serieus te vertellen. Maar moet zo behoren. Maar ik had het door zien horen. Ja, toen had ze betocht. Ik had het net betocht. Dit had een man betocht. Hè? En wij doen het lekker wel. En dat is wel een beetje onnozel eigenlijk. Ik vind dit wel leuk, die kat. Nou ja. Poes. Oh, poes. In de Blokhuis Poorten is nu de tentoonstelling Mea Vulva Mooi Kut te zien. Deze expositie reist het al zo'n 2000 jaar terug het hele land en had Nederlandse en buitenlandse kunst maar een vergelijkbaar thema als die van een sterke vrouwje. Ben je me benijd? Nou, heel benijd. Ja, spannend. Tuurlijk, ja. En het sluit natuurlijk wel heel erg gewoon bij wat wij doen. Dus wat is de oorlap, hè? Nou, we zullen het zien. Hallo. Dit is een echte vagina. Ja. Ja, er zijn natuurlijk al verschillende soorten, maar deze vind ik toch wel echt je stuk een vagina. Ja, dit is gewoon de meloen. Dit is super sorry. Dit is gewoon meloen. Dit is fruitig. Dit is dit is het nodig in. Oké. Ja, dat verstoor ik al. Nee, ik vind het gewoon een kut met Tosken. Nee. De eigenwaarde, het zelfbewustzijn, daar wil deze tentoonstelling ook aan bijdragen. Het is een kritiek op de correcties, een kritiek op de besnijdenissen en een ode aan de vagina's zijn. En de vrouw niet als gebruiksvoorwerp. En die misschien hebben we de gat erin. Gadverdarrie. Krijg je toch een beetje een akelig gevoel van? Ik krijg een hele gedachte bij de Barbiepot. We zijn er nog lang niet, hè? Nee. En dat is die boosheid die ik voel. En dit is dan het werk dat ik speciaal voor Leeuwarden nog heb gemaakt. En dat is eigenlijk, ja, het heeft wel iets van de schreeuw. Ja. Ja, dat mag wel een muziekje. Dit is de ingang, hè? Maar de clitoris tot derde zitten. Ja, oké. De tusken. Is dat sluiten? Was het eerst even wat watje? Ja, nee, maar het is even een graven. De wereld zal hierdoor niet plotseling veranderen, maar alle beetjes helpen. En werkt het in Friesland tekst? Ja. Misschien moeten we een aantal keren terugkomen. Hè? Meestal is het met kunst wel zo dat het preken voor eigen parochie is. Dus de mensen die komen, die hebben al iets met kunst. En dat zijn meestal ook al wel ontwikkelde mensen. En die zullen er niet veel anders over nadenken dan wij dat doen. Maar je hoopt toch dat ze via een meisje hoort van een tentoonstelling. Of een vrouw die nog nooit over zichzelf heeft nagedacht. Dus het is een lange weg. Alle beetjes helpen. Wat vond je ervan? Ja, mooi. Er komen hele prutte dingen komen we weer om. Hè? Want wij zeggen bij ons vaak in de monologen, prutte verhaal. Er zitten hele mooie dingen bij, er zitten ook hele confronterende dingen bij. En waar lijkt dan precies het verschil tussen dit en hetgeen op Jimdo? Of is het identiek? Geen verschil. Nee. Al je herkenning. Ja. Alles wat we zeggen en lezen, dat komt ook bij u in uw stuk van. Ja. Dit is de beeld in de vorm van wat Jim verbouwen. Ja, wij beelden het uit. Ja. Eigenlijk gingen we deze expositie we bij uw toneelstuk gaan maken. Ja. Misschien kunnen we dat nog regelen. Dat is wel mooi. Bij binnenkomst. Dat is het eerst zelf en dan vertellen we gaan naar binnen en dan wat regelen. Als je nog net genoeg hebben van al het gelul op vagina's, Mea Vulva is nog mei 28 april te zien in de Blokhuis Poorten. Tak om snijn is de première van het stuk van een sterke vrouwje in de Mande in Tietjerk. Kaarten reserveer je kind via dit mailadres. Nou, dat weer een mooi gevarieerde kaartroute, of wat? Na je week ben we er weer. Een mooi onder oren keus naar Auke de Vries. Die wordt 75 en er openen 2 exposities van hem. Dankjewel voor het zien en ont na je week.